Het begon in 2001, maar de passie was er van in mijn jeugd. Er waren altijd katten thuis en mijn moeder was een grote natuur- en dierenvriend. In de jaren 90 kocht ik mijn eerste perzen en Himalaya als gezelschapsdiertjes. Maar door steeds veel ziekte na de aankoop van deze katjes besloot ik om het fokken zelf eens te proberen en met toen al het streefdoel gezonde en goed gesocialiseerde kitters te fokken. Dit ging natuurlijk niet van een leien dakje en ontdekte al snel de harde wereld van de fokkers die ons begin jaren 2000 omringden. Internet stond toen nog in zijn kinderschoenen en de reglementering vanuit het ministerie van Dierenwelzijn waren verzoek. Het was dan ook niet gemakkelijk om zelf gezonde fokdieren aan te kopen. Gelukkig heb ik nog datzelfde jaar 2001 Athena Visser van Catterie Orami op het lijf gelopen en dankzij haar sta ik hier nu 20 jaar later mijn verhaal te vertellen. Zij zorgde voor mijn eerste decade Baloo en voor het grootste deel van mijn fokpose door de jaren heen. Athena zelf is altijd mijn mentor geweest, toverlaat en schouder voor op te huilen als het even niet goed verliep met de Catterie. We hebben veel lied en lief gedeeld. Doordat Athena al sinds 1989 fokte, kon zij mij ten allen tijde de nodige feedback geven, die ik brood nodig had als beginnende Catterie. In 2006 ontmoette ik Paula en Nelly de Vos van Catterie Persisch Tapijt. Zij kochten bij mij hun eerste 2 fokdieren en begonnen op hun beurt met het fokken van hetzelfde soort katten die ik fokte. We werden supergoede collega's, fokkers. Paula was net als ik heel leergierig om het ook steeds beter te doen. Pas in 2006 werden de eerste cursussen voor fokkers aan de Dierenuniversiteit Gent gegeven. Paula en ik waren dan ook gretig om sindsdien elke cursus te volgen die interessant kon zijn voor ons als fokker. Heel vaak gingen we samen naar de cursus en pikten dan geregeld Chris Maas op van Catterie Tessorayo. Eddie en Chris waren net als Athena al sinds 1989 gestart met fokken. Ik zag hen telkens op kattenshows en ze hebben mij zeker en vast geïnspireerd tot het beginnen van de Catterie door hun enthousiaste houding. Zij fokten net als ik pers en exotisch, weliswaar in andere kleuren. Sinds 2007 voerde Dierenwelzijn het HK-erkenningsnummer in en het garantiecertificaat op gezondheid. En dit werd in 2019 opnieuw herzien en nog strenger aangepast. En dit in het belang van onze katjes. Dit maakt het nu voor huidige fokkers een stuk eenvoudiger om gezonde fokdieren aan te kopen. In 2014 werkte ik voor de eerste keer samen met de Dierenuniversiteit in Gent. En dit voor een doctoraatstudie aangaande FIP, bij professor Nauwink van de virologie. Doordat we als elke Catterie soms getroffen werden door een katten dat aan FIP overleed het eerste levensjaar, was mijn honger naar die samenwerking heel groot. En heb ik ongelooflijk veel informatie over deze vreselijke aandoening te weten gekomen en op welke manier dat we toch min of meer konden voorkomen dat kittens hieraan overleden. Hygiëne, stress vermijden en goede voeding om de kittens hun immuunsysteem zo hoog mogelijk te houden. Een jaar later werd ik dan vereerd met het meterschap van professor Anne van Soom, hoofd van de voortplanting kleine huisdieren aan de Universiteit in Gent. Omdat ze zelf ook Somali-katten gefokt had, wist ze als geen ander hoe belangrijk het was om met elk detail na de geboorte rekening te houden. Voor haar was het super interessant om zoveel mogelijk te weten te komen van op de werkvloer en ik kreeg van haar alle mogelijke feedback om gezond te kunnen fokken. Dankzij de mooie woning van Ed mocht ik in 2016 de kamers herinrichten en werd ook de zolder helemaal als kattenkamer ingericht. En deze werd vooral gebruikt als quarantainekamer voor nieuwe fokpoezen uit een andere Catterie en mamapoezen die na de bevalling rust verdienden. Er kwamen heel grote huisjes voor de mamapoezen met hun baby's en ook mijn dekkater kreeg zijn eigen vertrek. Dankzij deze prachtige accommodatie en mits toestemming van Ed mocht ik dan mijn droom als zelfstandige beroepsfokker in 2016 waarmaken. Het was erg hard werken, toch onzeker omdat ik met levende dieren bezig was en de natuur soms anders besliste. Ik vond het dan ook noodzakelijk dat ik voldoende inkomsten had om mijn sociale bijdrage en een boterhammetje te kunnen betalen en startte toen ook een poezenoppas aan huis.
Dit was opnieuw een uitdaging en hebben heel veel leuke, toffe mensen leren kennen. Zoals Rita en Gilbert met hun 3 geweldige katten, die ik altijd in mijn hart zal dragen. Ook Monique en Ludo Mogé waren mijn favorieten, om op hun poezen te letten. Zij kochten trouwens na het afscheid van hun 2 dikke vrienden opnieuw katjes, maar dan had Vlokske. Doordat de katterie op volle toeren begon te draaien en de combinatie poespassen en fokken niet meer vol te houden was, heb ik de poezenoppas overgedragen aan Hilde Veremans, die ook mijn poezenoppas is als Ed en ik er even tussenuit willen. Ik wist dat zij de beste was en dat ze me zeker heel goed zou kunnen vervangen. In 2017 leerde ik Bram Kops en Monica kennen, die 2 vlogjes aanschaften. Omdat ik toen al lang met het idee in mijn hoofd zat om een filmpje van achter de schermen van Katterie Vlogske te laten maken, gaf Bram mij hier toen de gelegenheid en heeft het filmpje dat nu op mijn website nog steeds prijkt ontwikkeld. Wat de boer niet kent, eet hij niet. En het is niet anders in de kattenwereld. In het filmpje liet ik de mensen zien wie ik was en hoe ik mijn katterie runde. Dit heeft ongetwijfeld bijgedragen aan het succes van mijn katterie de jaren nadien. Ik wil dan ook Bram, die de filmopname hier nu maakt, en ook Monica hiervoor bedanken. In 2020 leerde ik Christel de Ridder van Katterie in het Riddershof kennen. Zij woont in mijn omgeving en contacteerde me omdat zij haar katterie wilde opstarten en het net als ik op een goede en gezonde manier wilde doen. Het was een uitdaging, want Christel volgt Devon de Rexen, qua karakter en zeker uiterlijk het tegenovergestelde van mijn rustige, soms luie versen en exotics. Ik wil Christel en apart de Peter dan ook nog heel erg bedanken voor het scherm en de beamer en de laptop die ze vandaag ter beschikking hebben gesteld. Dit jaar leerde ik ook Anna Meesel en Freddy, onze DJ, kennen. Benny. Ja, ik zeg, ik noem die altijd Benny. Het is Benny, hoor. Sorry. Hun katterie, Vlodder Feature, bestaat sinds 2017 en ik wens hen heel veel mooie baby's toe met Lana en blauwe pers van Vlokske. Dit zijn onze nieuwe generaties fokkers. Ik meen ook dat het voor hen met de goede maatregelen van dierenwelzijn veel leed en ellende bespaard zal worden waarmee wij destijds geconfronteerd werden. De cowboys van het wildfokken zijn er gelukkig tussenuit, maar de naweeën van inteelt die in de jaren 80 en 90 vooral door de populariteit van de persen heersten, gaan we nog jaren ondervinden. Sinds juli zijn Ed en ik op pensioen en heb ik nu mijn HK-nummer van hobbyfokker terug. De katterie is ondertussen al ingekrompen wat betreft de fokpoezen, maar wees gerust, er zullen elk jaar nog wel gezonde en lieve vlokjes het licht zien. Dit vlokjestreffen is een idee dat al lang in mijn hoofd speelde en door het oprichten van onze Facebookgroep, de Lieve Poezenvlokjes, met meer dan 500 leden door Morena de Gieter, kreeg dit idee vorm en enthousiasme. Ik zie dit treffen dan ook naar de toekomst, naar de jaren te blijven weerzien en ik zal er naar streven om dit elk jaar in goede banen te leiden met prijs, dank en muziek. Ik vraag dan ook graag onze moderator Morena de Gieter en Pascal Vespinder over de rode vloer, zodat we ze nog eens kunnen bewonderen. Zij zijn de drijvende kracht. Pascal, Morena. Zij zijn de drijvende kracht achter de Lieve Poezenvlokjes Facebookgroep, die we in de toekomst nog verder willen uitbouwen tot een Facebookgroep waar lief en leed, mooie foto's en filmpjes door de trotse eigenaars van een vlogje kunnen getoond worden. Maar vooral waar ieder educatief en bij vragen van een vlogjebezitter kan bijleren en dit voor het verbeteren van het welzijn van onze vlogjes. Voilà, dat zijn ze.